Mijn naam is The Love Doctor. En... Ja, ik ben aan het wachten, hè. Aan het wachten. Op mijn prins. De ideale prins. Naar het schijnt komt hij op een wit paard aan. Dat wil ik nog wel eens zien. Ondertussen ben ik dan het ideale prinsessenkleed aan het ontwerpen. Voor als mijn prins op het witte paard aankomt. Dus misschien kan jij dat ook doen. Hè? Ontwerp een prinsessenjurk zoals jij die graag zou willen hebben. Of maak een tekening over de middeleeuwen. Succes. En bewaren! Weet je zeker dat je dit werkje wil? Geef een naam aan je werkje. Ja, ik ben dus nog altijd aan het wachten op mijn droomprins, die dus normaal gezien op het witte paard aankomt, draven of galopperen. Ik heb dan ondertussen ook tijd gehad om na te denken over hoe die droomprins moet zijn. Hij moet ten eerste heel erg lief zijn en attent. Af en toe een boeket bloemen en zo meebrengen voor mij. Hij mag ook wel knap zijn, hoewel dat niet het belangrijkste is, want het is het innerlijk dat telt. Hij mag ook rijk zijn. Ja, of... Hij moet slim zijn, dat vooral, want hij kan rijk worden, want dit is een schatkist met onwaarschijnlijk veel geld daarin waarschijnlijk. Alleen is er één probleem. Ik heb daarvan de sleutels niet, die zijn kwijt. Maar als mijn droomprins slim is, dan kan hij de sleutels zoeken om die schatkist te openen. En misschien kan jij ondertussen ook die sleutels zoeken. Ding der wijsheid. Thank you.
De steen der wijsheid. Kijk eens hier. Jawel, daar heb jij voor gezorgd. Dank u wel daarvoor. Nu hopen we natuurlijk dat het de juiste sleutel is om mijn schatkist te openen. Ah, hola. Hola, kijk eens hier. Veel geld in deze schatkist en ook juwelen die waarschijnlijk heel veel waard zijn. En er zit ook een briefje bij met raadsels. Oké, ja, raadsels die moeten opgelost worden, hè? Dus los ze maar op. Ja, mijn droomprins die moet dus knap zijn en hij moet slim zijn. Maar eigenlijk val ik ook op stoere mannen. Dus mijn droomprins die moet ook durven. En die moet mij durven beschermen tegen monsters en draken. En tegen andere slechte prinsen en zo die mij proberen te kidnappen. En van die dingen. Dus hij moet ook wel stoer zijn om bijvoorbeeld raptors uit te schakelen. Ben jij ook zo stoer? Ja? Ga jij de uitdaging aan om zoveel mogelijk raptors voor mij uit te schakelen? Dank u wel. Strijd lustige knaap. Ja, de ideale droomprins. Hij moet slim zijn en knap en hij moet durven en zo. Maar ik zou het allerbelangrijkste nog vergeten. Ah ja, wat is het allerbelangrijkste in de ideale man? Nee? Weet je het niet? Ah, dat hij lief is natuurlijk. Ah ja, en dat hij je overstelt met bloemen. En dan liefst van al bloemen in een pot, want die houden langer. Wil jij voor mij bloemen gaan verzamelen op het bomeneiland? Ja? Oké, dat is dan afgesproken.
der wijsheid. Steen der wijsheid. Eilandzone perfectionist. Ja. Ja, ik ben nog altijd aan het wachten, hè, op mijn droomprins. Ja, nu duurt het toch wel heel lang, hè. Waarschijnlijk is die nog het ideale cadeau voor mij aan het kopen of zo. Hè? Een mooi juweel of een heel grote bos verse snijbloemen. Die je dan ook in een pot kan stoppen, als je dat wil. Ja. Ja, het duurt lang, moet ik zeggen. Misschien kan jij ondertussen alles nadenken over het ideale cadeau voor jouw droomprins of jouw droomprinses. Als die komt natuurlijk, ooit, op een goede dag. Hobbyist. Mijn droomprins laat me toch wel heel lang op zich wachten, hoor. Echt waar. Ik begin zo stil aan mijn geduld te verliezen. Dat doe je toch niet? Een vrouw zo lang op je laten wachten? Nee, daar ga ik niet mee akkoord. Weet je wat? Ik ga gewoon zelf op zoek naar mijn droomprins. Voilà. Avontuur. Wow, super.